Hallo, hallo. Nou, we gaan in de herhaling. En ik zie gelijk weer dat het lichtje gaat knipperen. En dat de tijd niet doorloopt. Dus het kan ook alweer heel erg zijn dat ook dit weer niet uitgezonden wordt. Ik ga eventjes zelf kijken op mijn mobiel. Want achteraf gezien had ik dit dus gisteren ook. Normaal gesproken, dan zie je live. En dan zie je ook dat de tijd die blijft doorlopen. En nu is die weer live. Dus het kan best wel zijn dat ook dit weer niet opgenomen wordt. En dat is een beetje zonde. Dus ik ga eens even kijken of ik mezelf zie in het Facebook Live hier in de groep. Ja, ik zie je. Ja, en Charlotte is er. Oké, nou als Charlotte er is, hi. Dan werkt mijn live in ieder geval nu wel. Ik was net aan het kijken op mijn mobiel of ik inderdaad wel live echt was. Wat een opluchting. Nou, dat heeft wel deze week heel wat hinkstap sprongen om live te komen. Maar dan is het toch uiteindelijk gelukt. Ik heb gisteren iets, denk ik, 32, 33 minuten een live gedaan. Het was echt fantastisch. Het was echt, ik dacht van, oh my god, nu moet ik een keer stoppen. Want hij is echt fantastisch. En niet, oh jee, ik moet stoppen omdat hij fantastisch is, maar ik bedoel, het is zo fantastisch. Oh jee, nu moet ik stoppen. Ik kan nog wel langer doorgaan. Maar ja, ik zag al dat hij ruim 30 minuten was, dus dat was erg lang. Dus ja, wat heb ik gisteren allemaal gezegd? Ik heb heel veel gezegd. Ik heb wel besloten om dezelfde kaart te pakken. Hij is hier net, omdat de kaart gewoon echt heel erg goed was gisteren. Ik kan natuurlijk 0% letterlijk herhalen wat ik gisteren had, want gisteren zei ik natuurlijk, oh, ik heb dit gedaan. Toen liep ik naar de kast. Toen pakte ik deze kaartenset. En oh, nu mag je nadenken. Oh, deze kaart valt eruit. Oh, het is deze kaart geworden. Bla bla. Ja, ik ga natuurlijk niet die show nu opvoeren. Dus ik ga nu gewoon wel de doos openen en ik had de kaart er alweer opgeborgen. Dus ik ga de kaart eruit halen. En de kaart laten zien die er gisteren uit was gekomen. Want ik had in ieder geval deze kaartenset gebruikt. Het elfenorakel van Tiziana Matera. En even dit een beetje beter klikken. Waarom zit dat zo rond? Dat weet ik ook niet. En ik had er gisteren een stukje uit het boekje doorgelezen. Nee, ik heb het niet doorgelezen, ik heb hem voorgelezen. En even, dan zal het de bovenste zijn. Ja, inderdaad. De bovenste kaart uit de stapel. Oh ja, wat ik gisteren natuurlijk had gezegd van, oh ja, in de trant van, het duurt nog wel een hele tijd, maar ja, sommige mensen, soms moet je naartoe werken. Dat er weer een engelenkaartenlegworkshop aankomt. En dat is pas in maart, eind maart. Dat is pas op zaterdag 21 maart. Maar sommige mensen moeten daar naartoe leven of sparen. En dan weet je alvast dat die eraan zit te komen. Dat is een dag waarbij je in één dag fantastische kaarten leert leggen en lezen. En waarbij ik in een inwijding die ik door heb gekregen in 2007, 2008, toen ik Sam was met dolfijnen op Hawaii. Toen heb ik doorgekregen van, dit is een symbool, dat moet je voor je houden. En wanneer het tijd is om dat te gaan gebruiken, dan laten we je dat weten. En dat is denk ik een jaar, 2 jaar geleden is dat aan bod gekomen. En dat gebruik ik nu om een derde oog te openen en oorchakra's te openen. Zodat je de engelen echt goed kunt zien en horen. Oh, stoppen weer die kaart weg. Oké, dus hebben we het elfenorakel. En nou ja, goed, kaart schudden doe ik nu niet. Dus deze kaart kwam er gisteren uit. Die vloekte er zo uit. Nummer 12. Silesia, ga op zoek naar je wortels. Nou, en dus ik pak daar eventjes het boekje bij. En dan lees ik eventjes een paar steekpunten voor. Dat is wel fijn om te weten. En oh ja, dit gedichtje wat voorin staat is zo mooi. Dans met mijn hartje. Mogen je schreden licht zijn als de wind en je omarming oprecht zijn als de zon. Ik geef je mijn adem en jij geeft mij je liefste glimlach. Nou, en inderdaad, oh, en er stond natuurlijk in: mogen je schreden zijn licht zijn als de wind. En we zitten natuurlijk midden in een storm. Dus gisteren had ik daar iets over gezegd van: oh, nou ja, zo licht is nou die wind ook weer niet met al die storm. En nou, de letterlijke betekenis van het woord Silesia is fijn weefsel. En ging er in ieder geval om dat je gaat relateren. En dat op het moment dat je een relatie aangaat met iemand, dan word je een deel van een heel netwerk. Hè. Je hebt natuurlijk, wanneer je een partner krijgt, dan krijg je er schoonouders bij, en schoonfamilie, nou, et cetera, et cetera, et cetera.
En er ontstaan intermenselijke betrekkingen en verbindingen. En daar heb je soms je intuïtie bij nodig om af te tasten van hoe gaat het. En je gaat verantwoording afleggen. En in de ene familie is dat meer dan de andere familie natuurlijk. En wat Silesia kan brengen, is dat ze gaat werken. Dat hebben we gisteren ook gedaan, maar ik merk dat het vandaag een ander iets gaat worden. Dan heb ik gisteren gewoon de healing voor mezelf gedaan. Dan kan dat blijkbaar nodig. Dat je beminnelijk kan worden. En dat je... zij gaat laten zien. Het is een hele andere boodschap dan gisteren. Oké, nou goed, dat is prima. Dan is deze boodschap nu voor jullie. Dat is wel grappig. Is dat... Kijk, als je een tuin hebt en je zet er een plantje in... Dan vertrouw je erop dat dat plantje het gaat doen. Als je een mensenkind hebt, dan kan je natuurlijk net iets beter beschermen. Tenminste, die illusie heb je natuurlijk. Maar dat je een kind goed kan beschermen. Maar oké, weet je, je hebt in ieder geval een huis, een dak boven je hoofd. En je kan het kind voeden en kleding geven en water en, weet je, en eten en zo. En een plantje zet je in de tuin en dan is het, nou ja, ik heb slaapplantjes in de tuin en die moeten het maar zien te overleven. Met deze stormen, je kan natuurlijk zo'n klos overzetten, zo'n koepel. En wat Silesia zegt is, we starten allemaal, tenminste veel mensen, zijn kleine verwarde plantjes. Een besluitloos plantje en de worteltjes zijn nog niet helemaal gegroeid. En hoe gaat het nou? En Silesia kan ons dus helpen om die wortels te verstevigen. Want... alles wat je boven de grond hebt, dat moet je minimaal ook onder de grond hebben. Want als jij zo'n lange boom boven de grond bent en je hebt maar zo'n klein worteltje, nou met deze storm, alles ligt om. En hier in de buurt zijn er ook, zie ik ook heel veel brandweeren, mannen overal bomen en takken weghalen van de weg en zo. En Silesia, die kan je dus helpen om... te gaan kijken hoe beter we kunnen wortelen. Er zijn mensen die wortelen heel makkelijk vanuit het stuitje. Er zijn ook mensen die het makkelijker voor kunnen stellen om te wortelen vanuit de voeten. En je kunt ook een combinatie maken. Jij wortelt op de manier die voor jou goed is, die bij jou past. Dus de ene zal wat meer breder wortelen, de andere die trekt een wortel sterk naar beneden. Sommige mensen hebben echt, net zoals weet ik veel, een winterwortel, één ding naar beneden. En soms heb je de hele kleine worteltjes aan de zijkant. En je staat dan in de grond. En dan is er zo'n gezegde van groei en bloei daar waar je gepoten wordt. Maar we kunnen zo in de healing, kunnen we met aan Silesia vragen, dat ze de grond beter voorbereidt voor ons, goede voeding geeft. En dat wij dus echt in... die wortels gaan zitten. Ik had gisteren bij de VIP-groep hadden we de maandelijkse VIP-healing. VIP-healing? Hadden we gisteren de healing? Ja, we hadden gisteren de VIP-healing. En dat zag ik ook bij het geldt voor veel mensen zo, maar bij één iemand zag ik, zit veel in het hoofd, mag veel meer wortelen, mag veel meer kracht halen uit de bodem. En wat Silesia kan gaan doen, is dat je echt gaat merken dat jij die verbinding bent tussen het hemelgedeelte en het aardegedeelte. En daar loopt een kanaal. En als je reiki hebt, dan weet je sowieso, dan heb je inwijdingen gehad. Of als je IET hebt gehad, dan weet je dat, IET is anders, maar bij reiki weet je dat kanaal gezuiverd en geschoond wordt om die energie goed door te laten stromen. En Silesia is er om de onderbroken stroom weer ononderbroken te laten zijn. Dus daar laat ik het maar gewoon makkelijk zeggen. Om de stroom weer daar te doorstromen. Dat is dan net iets makkelijker, zeg maar. Want dan gaan we zo in de healing gaan we daar naar kijken. We gaan kijken naar de wortels. We gaan kijken naar hoe onze stroom doorstroomt. En hoe het staat met het relateren. Want dit is de kaart van ga op zoek naar je wortels. Maar ook aan het relateren. Dat je kijkt naar hoe je partnerschap is, of je romantische relatie, of je collegialiteit, of
kind-ouder-kind-relatie. En dan gaan we gewoon kijken wat we daarmee kunnen doen. Hoe we die energie nog beter kunnen ontvangen en door ons heen laten stromen. Want op het moment dat wij ons zouden opstellen als een soort van bankrekening, als een soort van spaarrekening, van het komt, de energie komt bij ons binnen en we potten het op en we stellen het niet uit, dan gaan we geblokkeerd raken. Wat je uiteindelijk wilt zijn, is gewoon helemaal totaal zelf opgeladen en vol, maar dat je de surplus, dus alles wat je over hebt, wat je kunt geven, dat je dat weer door laat stromen, dat je echt een doorgeefluik bent. Dus pak daar maar een muziekje bij. Ik had gisteren een muziekje bedacht van, nou, in eerste instantie denk ik, ja, ik moet er even aan wennen. Maar daarna heb ik er uiteindelijk, geloof ik, 20 minuten mee opgezeten. En dat is The Fairies Emerging. En ik had 639 hertz deze keer. Solfeggio-toon fa. Dus de fa, do, de re, mi, fa, sol, la, ti, do, fa. Meditation music for heart-centered communication. En het is ook die communicatie. Dus dat is ook wel heel erg prettig om dat te doen. Dus als je daar aan mee wilt doen, dan kan je of deze muziek opzoeken of zelf even een muziekje pakken wat jij op dit moment prettig vindt. En dan gaan we gewoon kijken wat er mag gebeuren. Zo, ik heb natuurlijk de muziek lekker al gisteren mogen horen en de healing al mogen doen. Dus nou, het is een luxe dat ik nog een keer een extra healing kan doen. In het begin is deze muziek een beetje apart en op een gegeven moment wordt die zo ontzettend mooi. Dan is het echt zo van, wauw. Dus ga maar lekker zitten. Sorry, als ik heel zou proberen eraan te denken dat ik die hand op de microfoon doe. Dan gaan we eens kijken wat er vandaag mag gebeuren met Silesia en met de energie. Deze een beetje daarin, kan dat? Ja, even daarin zet. Zo. Okay, lieve Silesia, aanvaard mijn uitnodiging tot hartverbinding. Verbind uw energie met de mijne. Werk met mij en door mij. Leid mij, richt mij, omring en bescherm mij. En laat deze sessie zijn voor het hoogste goed en hoogste heling van alle betrokken partijen. En zet ons gedurende deze hele sessie in een bel van licht, liefde en bescherming. Oké. Okay. Nou, het is anders dan gisteren. Gisteren kwam Silesia ook zo van de voorkant aan, maar was heel erg terughoudend. Nu hebben we gisteren natuurlijk al kennis gemaakt. Dus bij mij komt ze hier, zeg maar, dichtbij. Maar het kan zijn, als het de eerste keer is dat ze je ziet, dat je met haar werkt, dat ze wat meer afstand houdt. En dat komt omdat... als mens zijn hebben we in het verleden gewoon heel wat dingen wat uitdagender gedaan. Waardoor het Elfenrijk ook uitdagende tijden heeft gekend. Waardoor het in het gedrang is gekomen, laat ik het maar zo zeggen. En daardoor zijn ze soms wat afstandelijker. En als je bij mij de cursus Elfjes en Feeënkunde hebt gevolgd, dan weet je... Hoe je met de elfjes echt om kan gaan. En wat de reden is waarom ze afstand behouden. Die cursus kan je elk moment starten. Als je dat wil. Oké. Er wordt gezegd. Dat we beginnen. 1 met de aarde. Met de aarding. Dus de voeten op de grond. En de aarding. En tegelijkertijd wordt meteen vanuit die voet, zodra je dus je voetzolen baf op de grond zet, wordt er meteen gewerkt aan die verbinding door die voet heen, door je ruggengraat heen.
De hoofd uit, door naar boven. Dan heb ik dit natuurlijk gisteren al gedaan, dus kijk eventjes hoe die verbinding bij jou tot stand komt. Als het goed is, heb je dus een hele zuivere, open verbinding van boven, hemel, hemelenergie, dwars door je lichaam heen, helemaal naar beneden toe, en dan verbonden met de aarde-energie. We hebben gisteren gewerkt met heel veel goud. En als je dat wil, dan kan dat vandaag ook. Sorry. Om daar goud licht door te laten stromen. Door dat kanaal, door dat Kundalini-kanaal, als je het zo wilt noemen. En kijk maar eens met je interne oog, met je innerlijk oog, derde oog. Of dat kanaal helemaal van boven tot beneden helemaal open is en gezuiverd is. En dat je daar, hè, net als met een rietje, stel dat iemand boven je hoofd zou staan en zo de mond tegen je hoofd, tegen je schedelpan zou houden en zo zou blazen. Het klinkt. Ik denk, ik hoor nu wat ik visualiseerde al wat ik zelf ging zeggen. Ja, dat wordt heel grappig. Ja, nou, ik wilde dus zeggen dat de wind aan de onderkant eruit komt. Maar en had ik even een ander soort associatie bij. Maar goed. Sorry, neem me niet kwalijk. Ja, dirty mind is a joy forever. Maar oké, goed. Oké, nou, laten we het dan maar met licht doen. Dat als er een lichte, een zaklamp boven je hoofd gehouden wordt. En er wordt door je lijf heen geschenen. Dat het, zeg maar, een lichtstraal zo weer bij je stuitje, bij je voeten zo door naar buiten schijnt. En dan kun je aanzien hoe open dat kanaal is. Uh-oh. Dat had ik natuurlijk gisteren gedaan. Maar ja, dat maakt niet uit. En ongeacht wat het is, het kan altijd zuiverder, schoner, opener. Meer licht, meer liefde. Dat is helemaal, laat het maar gewoon gebeuren. En ga dan kijken, gewoon de eerste verbinding, de eerste relatie die in jou opkomt, wanneer ik zeg van, met wie relateer jij op dit moment, met wie verbind jij je op dit moment? En hoe is daar de verbinding mee met deze persoon? Het kunnen meerdere personen zijn, het kan een partner zijn, en een kind of een ouder zijn. Het kan ook zijn dat je er maar eentje hebt. En het mag trouwens ook voor mij je hond, je kat, je parkiet zijn. Ik vind het helemaal prima. Maar het gaat om verbinding. En dat zodra je een goed wortelstelsel hebt. En je bent een goed doorgeefluik van hemel- en aarde-energie. Dan kan je dat ook weer doorzetten. En dan kun je je daarmee ook weer verbinden. Waarom weet ik niet, ik hoor constant het woord verandering. Ik weet niet voor wie ik dat moet zeggen, maar ik word helemaal knettergek van. Ik begin er zelfs hoofdpijn van te krijgen. Ik krijg elke keer, maar het wordt elke keer gezegd, verandering, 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 verandering. Dus ik weet niet wie het nodig heeft, maar verandering. En dan wordt gezegd, ja oké, let op je woorden. Het heeft ook te maken met zelftalk, dus zelfpraat. Dus op de zelfcommunicatie, op de manier waarop je tegen jezelf praat. En dat ook kan doorzetten in je energiesysteem. We staan natuurlijk voor 70% meer uit water. Je hebt vast wel eens van die testen gehoord van Emoto. Met de waterkristallen. Dus
Wees je ook bewust van wat je tegen jezelf zegt, dat het doortrilt. Niet alleen in je fysieke lichaam, maar ook in je emotionele, mentale en spiritueel karmische lichaam. Dat je er op een gegeven moment mee gaat resoneren. De laatste maanden heb ik veel veranderingen inderdaad gehad in mijn leven. Het kan ook vermoeidheid meebrengen. En op een gegeven moment dacht ik, van, ja, als ik constant zeg, ik ben moe, ik ben moe, ik ben moe. Dan bevestig ik ook dat ik moe ben. En toen ben ik gaan zeggen, van, nee, ik ben bezig met upgraden. Ik ben bezig met loslaten. Een nieuwe laag aan het brengen. En dat klinkt alweer heel anders. Ik weet niet of jullie het via de microfoon horen, maar ik hoorde buurman aan de schuren. Dat is in ieder geval beter dan boren. Oh, ik ga ook straks de link van deze muziek plaatsen in de groep. Dat is erg mooi. Nou, de energie stroomt in ieder geval heel goed. Net zoals gisteren zijn mijn handen en voeten echt gloeiend heet. Op een gegeven moment zei ik gisteren, toen had ik mijn handen zo. Toen zei ik van nou, ik heb het idee dat als ik nu een rauw ei tussen mijn handen hou, dat ik over 8 minuten een hardgekookt ei heb. Zo heet waren mijn handen gisteren. Nu zijn ze ook warm, maar gisteren waren ze echt gloeiend heet. Nu stroomt het en nu zijn ze inderdaad lekker warm, maar gisteren waren ze echt schroeiend. Er wordt gezegd, luister naar de boodschappen. Ik heb het idee dat degene die deze live video op enig moment kijken, afluisteren, ook, dat daar ook tegen gesproken wordt en dat je boodschappen doorkrijgt. En er wordt gezegd, luister naar de boodschappen. Dus niet zo van, je bent bij de supermarkt geweest, je zet je boodschappen op het aanrecht en dat je boodschappen gaan kletsen, dat nou ook weer niet, maar de boodschappen die je doorkrijgt, de messaging. In Engels is dat anders, heb je de message en de grocery shopping. And I'm not talking about the groceries, I'm talking about the messaging. Hoor je de buurman hameren. Meestal is het getimmer gehameren dan geboren. Dus we hebben net geluk. Kijk nog eventjes of ik hier nog een boodschap in zie. Kijk nog eventjes. Ik zie dat inmiddels Esther erbij is gekomen. Hi Esther. We zijn met de
healing bezig met elfje Cilicia. Ik zal straks de kaart nog een keer laten zien. We zijn bezig om een ononderbroken stroom van energie door ons heen te krijgen. Dus op het ware de stroom te laten stromen. De energie is heel warm, heel rustig. Gisteren was die stroom die harder en nu is die zachter en romiger. Vroeger toen hadden mijn ouders zo'n glazen pot met een soort bordeauxrood ding erop. Om zeg maar zo'n slagroomklopper, zo'n ouderwetse slagroomklopper. Dan moest je zeg maar zelf draaien, zo rrr, zo'n pot. En dan zo nu en dan tilde je die deksel op en dan haalde je die, die pootjes door de slagroom heen. En gisteren zeg maar, toen haalde ik pootjes erheen en was de room wat dunner. En nu is het echt zo'n hele dikke wolk van room. Zo. Gekke vergelijking, maar daar moest ik ineens aan denken. Oké, ik zie nu allemaal lichtflitsen. Het gaat echt zo allemaal van die lichtflitsen voor mijn ogen. Dus als jij dat ook hebt, nou, kijk, vraag dan maar wat die lichtflitsen voor jou betekenen. Test even, we zijn nog niet helemaal voor op de volgende procent. Wortels gaat nog niet helemaal. Dat gaat goed. En we missen nog een paar punten op relateren. Dus ook een verbinding aangaan met, ja, met anderen letterlijk zo. Dus kijk even wat daar nog in aangepast kan worden en mag worden. Versterkt mag worden. Misschien mag je nog iets of iemand loslaten, of juist de banden juist sterker aanhalen. Misschien komt er iemand uit het verleden weer terug, die je of opnieuw los dient te laten, of die je denkt, oh kip, ik heb je, zo bij wijze van spreken, van huppa, leuk dat je er weer bent, we halen die vriendschapband weer aan. En ik krijg het woord vertrouwen door. Dus als ik zeg ik vertrouw, en dat zeg je tegen jezelf, ik vertrouw. Voor hoeveel procent is dat dan waar? Echt, echt, echt waar. Elke vezel van je wezen en van je zijn. Ik vertrouw. Niet mijn wil, maar uw wil. Sorry, excusez-moi. Er komt nu heel veel soorten kleuren. Paars, lavendel,
Ja, nee, magenta, al die soort kleuren komen nu ineens in grote getalen voorbij. Ik vind het wel erg prettige kleuren op dit ogenblik. Het doet me wel heel erg goed. Het doet me denken aan een steen. Kan ik daarbij? Heb ik die daar staan? Ja. Oh, kijk. Oh, oh, oh. Ik zit helemaal vast aan allerlei snoertjes. Oh. Even wachten, even wachten. Oh, is mijn microfoon los? Die ligt op de grond. Ja, heb je mijn microfoon? Excusez-moi, als je een dreun hoorde, dan lag de microfoon op de grond. Het doet me denken een beetje aan deze. Nou, daar heb ik dus mee. Een beetje denken aan deze kleuren. Ik weet niet of je dat goed ziet. Daar zit ook wel paars in, maar ik zie veel paars en groene kleuren. Ik zou zeggen, ik zet hem hier en kan je het zien, maar dat zie je, dan moet ik hem de hele tijd beter houden. Dat is een beetje moeilijk. Maar zo. Kijk, de kaartenset is paars met groen. Soms word ik erg moe van mezelf. Oké. We staan bijna op volle 100%. Deze even wegleggen. Sorry, daar ben ik al. Oké. Er komt nu een oranje draak van deze kant naar beneden en die landt. En die zegt: Oké, het is goed zo. Ik waak voor jou. Zet mij in, wordt er gezegd. Ik zal jou bewaken. Geel met oranje. Oké, ik kom langzaam terug in het hier en nu. Trek je even uit. Oh, even geel. Ah, sorry, zuchten. Ah. Als je net zegt humor. Ja, ik maak soms rare uitspraken soms. Kom eventjes helemaal terug. Oh ja, dat is waar. En het hier en nu. Oh ja. Ja, zo, sorry. Ik was even helemaal, ik zat even te luisteren. Ja, verandering, meegaan met de stroom, dat doen vanuit een hele goede aarding, geaard zijn, goed wortelstelsel is heel belangrijk. Want nou ja, zoals nu hè, met dit weer, als je een grote boom hebt en je hebt maar kleine worteltjes onder de grond, dan een beetje wind en je ligt om. En dus ook als je spiritueel wil groeien, dan zul je een goed wortelstelsel moeten hebben. Je zult goed geworteld moeten zijn. Want als jij hier groter, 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 groot wil worden en je wilt een heel groot bewustzijn krijgen, hè, zorg er dan voor wanneer je je bewustzijn ontwikkelt, dat in plaats van alleen maar hier blijft hangen, maar dat je dat ook om je heen trekt, ook naar je voeten toe, dat het bewustzijn, dat je het multidimensionaal maakt. Niet alleen maar hier boven je hoofd, hè,
Want veel nadenken, intelligentie is niet hetzelfde als bewustzijn. Mensen, je kunt een heel hoog IQ hebben van Mensa-kwaliteit, heel intelligent zijn, maar toch weinig bijvoorbeeld zinsbewustzijn hebben of steinsbewustzijn hebben. Dus andersom kan ook. Je kan ontzettend en onderhouden, ja zeker. En je kunt een heel hoog bewustzijn hebben. En qua IQ, als je een IQ-test zou moeten doen, lage scoren. Dus alles kan, alles mogelijk. Zoveel mensen, zoveel verschillende soorten en manieren. Nou, het was een hele andere live dan gisteren, moet ik zeggen. Ik ben ook wat tammer in mijn energie, merk ik dan vandaag. Ik had vanochtend... Ik heb veel energie verbruikt vanochtend. En dat was helemaal goed. Het was voor een goed doel. En dat moest gebeuren. Maar gisterenochtend ging ik natuurlijk live en baf. Toen had je gelijk mijn hele energie. En nu is het middag en dan is de energie iets anders. Maar ik hoop dat je genoten hebt van de healing. Als ik iets voor je kan doen of je wilt iets weten, dan zet je het in de groep. Denk aan de Engelenkaart workshop voor 21 maart. Door, maar je kunt er nog bij. En het zou ik heel fijn vinden als je je tijdig opgeeft, want dan weet ik ook hoe ik mijn les in elkaar zet. Want elke les laat ik een beetje afhangen van het aantal deelnemers. Dat ik zo van, oh, dan doen we die oefeningen, dan kunnen we die combinaties maken vandaag. Nou, dus vandaag hebben we gewerkt met het elfenorakel. We hadden nummer 12, als je in numerologie bent, met Silesia. Ik zou zeggen, drink wat water. We hebben een healing gedaan. En zorg goed voor jezelf. Ik hou van je. En je ziet mij weer een volgende keer. En ik zie jou een volgende keer. Oké, doei doei.